Liedjes gezongen, Butske gesprongen, henken en springen, wat een plezier. Spulende kinderen, wees uit het niet geer. Klepper de kleppers, gewend wie draait weer. Drinken van smeermos, flidders in deusje. Die drukken mijn neusje tegen de route. Bomen plukken, moelberen zeuken. De tijd van vakantie, vertrokken naar boete. Het gaslampen leeg, het gaslampen leeg. Licht niet met heimwee voor mijn streek. Het gaslampen leeg, het gaslampen leeg. Licht niet met heimwee voor mijn streek. Gaslampen leeg, gaslampen leeg. Licht niet met heimwee voor mijn streek. Het gaaslampen leeg van de cd Het Menneke van de Maan. En het is het enige nummer op de cd waarvan de muziek geschreven is door de Braziliaanse Gica Bergami. De rest van de muziek komt van de hand van Maastrichtenaar Wayne Pieters. De teksten schreef zijn heeroom Pater Tum Pieters in Brazilië. Het gaat allemaal over Limburg en vooral over Maastricht. Zelfs na 40 jaar verblijf in Brazilië. Wayne Pieters over zijn heeroom Tum. De goede mens zit bijna 40 jaar in Brazilië, dus het wordt verondersteld dat er ook wel muzikaal iets met Brazilië te doen heeft, maar althans wel een samba, maar dat moet het dat. Maar die teksten op de cd zijn dus duidelijk wat met zijn jeugd te maken heeft, met zijn verleden, nostalgie die er schijnbaar steeds weer met terugneemt naar Brazilië en Ja, dan goed werk. Wie kent Emestijn hoe zo aan Maastricht en aan Limburg gehecht is al zo lang in Brazilië zitten dan? Ja, die vraag heb ik ook niks gesteld. Maar het gekke is gewoon, als er hij is in Maastricht, enkele maanden, dan is de mens weer blij dat er weer terug is in Brazilië. Ja? Als er in Brazilië is, dan heet er weer toch dat heimweegevoel, dat saudade noemen ze dat in Brazilië. Voor naar Maastricht toe, in ieder geval. Hij kan zich dan niet uiten, dan denk ik dat met het schrijven van teksten of gedichten. Of in ieder geval contact houden met de lui. Maar voor wat eigenlijk, ik zou zeggen, als ze zoveel bij Maastricht huis zou ze in Maastricht moeten blijven. Maar nee, als hij is het nog een paar maanden bekeken en dan heeft er toch wel weer die kriebels voor terug te gaan naar Brazilië, wat denk ik toch wel zijn plaats is, hoe wat toezuurt, ja. Het beeld wat er eigenlijk van Maastricht geeft en die teksten is ook een beeld wat eigenlijk niet meer een overeenkomst met de werkelijkheid is. Hè? Het is echt een nostalgisch beeld. Ja, dus zie je zeker nostalgisch. Die vorm, de teksten. Ja. Wie ik dus zijn tot aan Maastricht vroeger, wie hebben het gekend heet, en het gaaslampen leeg, Maastricht met zijn Schoenpark, wie het kanaal nog door de stad leep, de kinderjaren, wie hebben ze metgemaakt, dat beeld, daar leven we nog eigenlijk met. Het is een soort droom die niet is weggegaan en dat ze altijd overal zal metnemen, maar de werkelijkheid is natuurlijk heel anders. De realiteit op het ogenblik in Maastricht is niet allemaal zo schoon wie het in die leedjes afgeschilderd wordt, maar ik vind het net daarom heel uniek eigenlijk tot hem zich dan met bezigheden nog. Ik luister zelf geen naar de leedjes, omdat het als mijn ogen toe dan ga ik ook even terug natuurlijk zo. En, zou Maastricht nog eigenlijk zo moeten zien op het ogenblik, dan zou het een stuk beter zien, denk ik. Ja. Het is een beetje een illusie ook, hè. Die de eigen muziek doet, maakt zelf ook muziek, maar dus ook eigenlijk altijd Engels, hè. Country muziek. Ja. Dat is ook heel duidelijk waarneembaar, hè, op de cd. Het zijn dan wel teksten door de non geschreven in Brazilië, teksten over Maastricht. Ik merk er heel veel country invloeden ook in. Ja, niet alleen teksten van Maastricht, ook toch Limburg, wat toch niet Limburg in het algemeen, maar dat is toch. Maar de muziek is inderdaad heel natuurlijk country. De muziek is mijn eigen muziek, dus hij heeft me gevraagd voor muziek te maken op de leedjes. Nou, ik heb dat gewoon eens geprobeerd en ik maak gewoon mijn eigen muziek, het is gewoon countrymuziek eigenlijk die ik... Is er dat tevreden over de muziek, dat soort muziek bij zijn teksten?
sommige nummers wel. Er zijn wel enkele nummers bij boeren, denk van tot het gaat te progressief is of gaat aanstellerij, dat hoeft nu ook wel niet. Maar wie die bepaalde nummers, wie walsen nee, ik vind persoonlijk dat de muziek goed past bij de tekst. En daar zoek ik ook naar. Ja. Kijk, ik heb de teksten en ik zoek een melodie die ook wel overeenkomt met de teksten. Ja. Er is één nummer dat heb zich niet zelf de muziek van gemaakt. Er is wel de tekst gemaakt door de Nenonk, maar dus de muziek voor gemaakt door een Braziliaan. Door een Braziliaanse vrouw, ja. Dat is Zica Bergami heet die vrouw. En dat is het Gaaslampenleeg. En in het Braziliaans heet het nummer Lampion de Gás. En dat is dus vertaald in Maastricht, het Gaaslampenleeg. Ja, is het een bestond Braziliaans nummer, wordt het? Dat was het eerste nummer boer met aankwam. Dat was dus dat melodieke, het was een bestandnummer. Er was ook die toestemming van die vrouw die dat dan leuk vond. Die gaaslampen die kennen ze in Brazilië ook, of kenden ze? Die zullen ze ook gekend hebben in Brazilië, misschien in een andere vorm zijn, maar ik veronderstel van wel, ja. Ik geloof dat is de buurt van São Paulo, Kump, het nummer zelf. Ja. We hebben dus de muziek gemaakt, de teksten die komen uit Brazilië, weliswaar van een verstokte Limburger of Maastrichtenaar. Je kunt zichzelf ook verplaatsen in toch die wereld, hè, die Braziliaanse wereld. Je kunt er zelf ook regelmatig. Ik kom er regelmatig, binnenkort ben ik weer weg. Ik ben ondertussen toch 4 keer geweest. Ik ben zelf wel bezig ook met projecten in die vorm. Door veel te reizen ontmoet ze veel lui. Dus er is veel problemen. Dus het is allemaal de wels van alles doen. Dat kind ze niks doen omdat ze gebonden is aan financiële middelen. En wie dus op het ogenblik dus erg bezig met het project voor die Chavante Indianen in de Mato Grosso in Centraal Brazilië. En ik hoop dat ik daar op een of andere manier financieel gaat voor kan loskrijgen. Ja. Vertel ons gedurven, wat is dat voor een project? Hoe best je in aanraking gekomen met Indianen in Centraal Brazilië? Dat liep ik op zich al tamelijk bijzonder, hè? Want de kunt niet zo gauw in zo'n reservaat terecht. Nee, ik ben met die lui in contact gekomen in Rio de Janeiro. Die lui waren op zoek naar Roberto en Maria Carla, dat zien dan christelijke namen. Die lui hebben gewoon niet goed genodigd. Of nou, ik zou een keer als ik er langskomen, nog in verband met het project. Ik denk als ik dat project niet aangekaart had kon helpen, dat het geweten niet. Wat wordt dat voor project? Wat ze dus blijkbaar nodig houden? Nou, dat was dus een project over de eerste plaats ziekentransport. De situatie ligt dus dat die lui in noordelijke Mato Grosso, dat de plaats Barra de Garças en Buzi zitten, het reservaat, dat ligt 150 kilometer in het woud, in de bossen. Op het ogenblik hebben de lui heel veel problemen met, vooral met houthakkers die daar dus een reservaat binnenkomen. Ook geregeld doeievallen met. Maar wie vroegen ze dus natuurlijk een transport voor ziekenvervoer, omdat heel veel kinderen ziek worden, oude lui, die dus door ziektes van de blanken, ook kinderen die sterven erdoor, en dan is het vervoer naar de stad. Dat is geen gewone ambulances weer om kunnen nemen gaan, hè? Nee, dat is toch niet te vinden. En vooral voor die lui, ze leven geïsoleerd, dus hun eigen middelen tegen die ziektes helpen. En een volledige griep of is al voor kinderen of oude lui dodelijk. Ze hebben een soort jeep of zo gaat nodig. Een soort jeep, ja, zo'n soort pick-up truck, wat ze ook tevens nog in een dorp kunnen gebruiken voor de bossen in te gaan en houtactiviteiten. Maar vooral voor het ziekentransport. En dat is boeg, dus voor iets proberen los te krijgen, maar dat heel moeilijk is. Het is erg moeilijk om het geregeld te krijgen vanuit Nederland voor die Indianen. Ja, dat is het probleem. Ik heb eigenlijk geprobeerd met verschillende instanties, mensen in nood worden dan de wel bekende. En die heb ik dan ook bericht van gekregen dat ze daar niks aan kost doen, omdat wie ik het allemaal voorstel tamelijk sumier was, wat ik zelf niet vind. Maar tot er ook gewoon ze problemen hadden gehad met Indianen, ook met geldoverdrachten en dergelijke. En dat van hoe het niet te regelen was. Of er moest iemand zien in Brazilië zelf die het project begeleidt. Ik heb er nog een voorgesteld, nou is wel best dat het project kon begeleiden natuurlijk bij die lui in de buurt. Maar dat, ja, ik zit met het probleem, ik heb geen papier op zak. En dat, ja.
veroorzaken eigenlijk de stopping eigenlijk. Hè. Dat is jammer. Du wil toch weer terug gewoon kijken toch of ze weer gaat kunnen zonen voor die Indianen. Ik ga terug, ik kan zeker terug. Ik ben nog al aan het doorzetten, dus ze krijgen me toch niet zo snel. Maar ik moet werken vanuit Brazilië en daar ben ik nu eens achter gekomen. Dus ik ga naar Brasilia, de hoofdstad, en probeer contact op te nemen met de Nederlandse ambassade, door die kleinschalige projecten hebben. Die hebben ook geschreven van hey goed, en daar ben ik dan hopelijk welkom. En tot ik van daaruit met de lui zelf kan werken en gaat kunnen doen. Nou, tot slot stel ik voor, Drijver nu nog een nummer van de CD. Dus ik heb ze opgenomen op teksten van die hero Tim Pieters. Welk nummer zou ze zelf willen horen? Daar moet ik even goed nadenken. Dan moet ik een nummer wat toch een beetje niet meteen met Maastricht te maken heeft. Niet meteen met Limburg te maken heeft. Maar laten we zeggen op mijn eiland. Dat liep ik wel een tekst die ook voor hem erg van toepassing is. En dat wordt dan zometeen de laatste muziek in deze aflevering van Mondial. Deze week gemaakt door Chris Nemet, Annie Moran, Frank Ruber en de techniek was van Angelo Bombrini. Volgende week zondag om 5 uur is er natuurlijk weer een nieuwe aflevering van Mondial. Tot dan. Door zijn eiland boer ik van drum, staat er vol met palmen en met boom. En onder zien aan het strand zo blij, waar wil ik wonen mijn leven lang. Daar is een eiland boer ik op leef, daar winst ik in het liefst ik in het deeg. Alleen mijn hut, dat is mijn eigen hoes. En wat ik weet, dat deed ik voor de voet. Op mijn eiland, daar woon ik ganz alleen. Op mijn eiland, zonder zorg en gechagrijn. Op mijn eiland, daar woon ik ganz